Goedemiddag mensen. Het is inmiddels 2:30 middags. Ik sta nog steeds hier, ben ik terug tenminste. Ik sta niet nog steeds, ik ben terug op de weg naar Atjoni. U weet we waren onderweg naar Isadau. En daar is een barricade geweest op de weg. Wij zijn toen blijven wachten, zeker een 3 kwartier. We hebben besloten, oké, we gaan plan B trekken. Goeiedag. En we zijn toen gegaan naar Stone Island. Niet zo gek hier ver vandaan, dan bij de stuurmeer. Maar die meneer die vroeg een belachelijke prijs dat we konden blijven. Ik had van de heer Jason Gummels had ik contact mee van onderdirecteur afval. Die zegt tussen 4 en 5 zijn ze hier om het op te ruimen. We waren bij Stone Island en toen hebben we begrepen de weg is vrijgemaakt, dus we kunnen komen. Dus we rijden nu weer hier. En ik laat u even zien. Hi. En we zien nog steeds een nog ergere troep. Het heeft geregend. Of ze daar aan het schoon zijn, mensen zijn hier gewoon langs gereden, denk ik. Ja. Maar de vraag is, hoe kom je verder? Want er zitten weer banden. Het stinkt enorm. En... hier zijn ze langs gereden. En alles is, dat wordt echt een rommeltje om op te ruimen, mijn gado heren. No, no, dit afvillen, no barang. Hallo. Ja. Mijn god. Ik ben de dag zitten met een plank. Maar die was er al, toch? Nee. Okay. Ik heb die banden ben ik tegengekomen. Mijn god, mensen. Dus ja, dus de vraag is, wat gaan we doen? Gaan wij alsnog forceren om te gaan naar Isadau? Of gaan we maar zeggen van, weet je, ik zie... Ja, no? Ja, no? Ze zijn boos, no? Maar het wordt niet opgeruimd nog. In de Marego Doro. Ja, je moet die video maken. Oké. Oké, dan ga ik niet, ja, ga ik zonder camera verder dan. Maar deze meneer gaat gewoon rijden. Hier rijden ze door die troep heen. Je kunt je dus voorstellen wat er gebeurt. En het wordt zo dus alleen maar erger. Maar nogmaals, de heer Jason Gummels had meegezegd tussen 4 en 5. De vraag is, moeten wij... Dan moet ik die vraag moet ik zelf stellen natuurlijk. Ik ga lopen zonder te filmen, mensen. Dan... Ik heb begrepen, ze zijn erg agressief daar. Dus ik ga even de camera uitdoen. En dan... En het stinkt enorm. Dus we gaan even kijken wat daar gebeurt. Ik ben zo bij u terug. Dus, want ik wil natuurlijk ook gaan voor mijn eigen veiligheid.